Frieske boeren komen uit in actie tegen de tariefverheging die het wetterskip van Takkemier afregelt. Joen vergaat het wetterskip in Ljouwert oer die verheging en daar willen de boeren van haar en Jerre letten. Ja, verslagjouwer Timo Jepkema die staat op het stuit in Hitsem. Een van de twee sammelplakken van de boeren. Timo, hoeveel boeren zijn daar op het stuit? Het tiental, dat is de schatting die ik meidelijk in op het stuit. Hier in Hitsem, onder de reek van Frenscher, is dus het plak dat de boeren gaan samelen. Maar dat gebeurt ook in Rieptjerk en bij Skerne Gautum. En dan is het doel dus om sinds seizoen rieden te gaan op naar Ljouwert. Om daar die rietsgekomst, maar zei ze die speciale commissiegeerkomsten van het wetterskip bij te wenjen. Het binnen een stuk als 15 trekkers. 15, 20 denk ik. Politie had je nog even bij geweest om te vragen of het alles goed ging zal. En mij is verteld dat ze er veilig over de dik, veilig naar Ljouwert gaan. Om daar toch te vertellen dat ze het net eens binnen mij die tariefsverheging van boven de 15%. Ja, Timo, we komen dadelijk bij die waarom, want hier bij mij in de studio zit collega Onno Valkena. Onno, hoe zit dat nou correct met die tariefverheging van het wetterskip? Nou, Wetterskip Friesland is dit voor grote investeringen en tegelijkertijd hebben ze verschillende slimme tjinvallers houden. Minder yield van de Wetterskipsbank, problemen bij het Noordelijk Belastingkantoor. Ze tarren dus heel bot in op de financiële reserves. Dit hier nog €1 miljoen in de min. Dus ja, ze moeten wat maatregels nemen. Het kan net anders. En wat voor maatregels binnen dan? Financiële, maar wat budget dat voor Elsenien? Nou, dat betekent dat Elsenien meer betalen zal om een Wetterskip Friesland. Ik, meestal niet in een gewoon hierhoes wijnen of in een capehoes. Daar hebben we een kaartje van mij litten. Nou, je zegt dus dat de oude jaren wie de prijsverheging net volle heger als de prijscompensaties is maar. Alleen nog, ja, nou is dat in een boppen de 12%. Hing het wel van je persoonlijke financiële situatie aan. Maar voor meesten in een gewoon capehoes of wenhoes gaat het om een paar tientjes in het hier. Ja, dit is dus voor de meeskens. Daar had je nog net over de boeren. Dit weer het plaatsje van de inwoners in Friesland. De bar, dat ze neemt in het wetterskip. Zullen we even naar de cijfers van de boeren? Ja, dat is een tarief dat is baseren op een bunder net bebouwd loon binnen de CEDIC. Nou, dat is dit hier al stevig omheen gegaan en Takkemier meer als 15%. Ja, dit hier 13,8% en no Takkemier gaat het dus weer omheen met 15,8%. Ja, de actievierende boeren hebben berekend voor een trochsneed boer komt dat deel op een bedrag van €800. Nou, de boeren die hebben wel te maken bij, die had verder sowieso dreig, die hebben ik wil maar meer extra kosten te maken. Die zit je absoluut net op te wachten en ze vinden dit viersen te bot in één keer. Maar wie moet er dus eigenlijk al een jaar meer betalen in Friesland? Dan neem dus al een paar voorbeelden. Hoe kan het nou dat het wetterskip het financieel dreig gaat? Nou, ze hadden oude jaren dus net al te volle dienen om tariefsverheging. Friesland had een heel soort kaders, een paar honderden gemalen die ik geregeld vervangen en opknapt worden moeten. Dus de begrutting van het wetterskip zal omheen gaan. En de digraaf, de Auskier digraaf, moet ik zeggen, Paul van Erkelens, die ziet ik geen orenmogelijkheden om de tarieven te verhegen. Wij kennen net de oorzaken. Iedereen moet er zich van overtuigd weten dat wij niet voor niks dat geld ophalen. Wij geven dat geld niet uit aan wat voor gekke flauwekul dan ook. Dat geld wordt besteed aan het waterbeheer in Friesland. En als je kijkt naar de tarieven in Friesland, dan zijn die niet de hoogste van Nederland. Wij zijn behoorlijk matigend met onze tarieven. We hebben de afgelopen jaren ook heel veel uit de reserves gehaald, juist om die tarieven te matigen, ook voor de boeren. Ja, die reserves naderen nu toch het minimum. Dus dan moet je op een gegeven moment de hobbel nemen om die begroting sluitend te krijgen. Dat is voornamelijk de orde. Ja, een hobbel waar de boeren het nog net samen eens binnen, dus actie vieren. Hoe uniek is deze actie van de boeren? Nou, in het wetterskipsbestuur zitten de nederige boeren en boerenvertegenwoordigers. Dus je kan eigenlijk zeggen dat de boeren een beetje onder het actievieren binnen het zien, nou misschien net zien haar zelfs, maar wel zien haar vertegenwoordigers. En het is wel spannend, ja, want de paar weken hebben we een boerenactie bij de provincie. Nou, deputair Johannes Kramer had doel een aantal maatregelen weer inlutsen. Ja, ik zou me voorstellen kennen dat gewoon van die boeren hoop je dat het wetterskip hetzelfde docht, maatregelen weer inloeken. Nou, ik denk dat dat er net in zit. En dan zou het wel eens spannend worden we kennen. Nou, laten we dan, dank u wel Onno, laten we dan gauw waarom gaan naar Timo. Ja, Onno zei dus, het zou wel eens even spannend worden kennen daar in Ljouwert. Boeren rieden vanuit Hitsem, West toen nog steeds naar Ljouwert. Wat zullen ze daar nou correct doen?
Ja, protesteren. Sjenlitten dat ze het er net mee eens binnen. Dat mij in een speciale kantine, in een speciale cel daar van het wetenschap. Daar mij ze die geerkomsten volgen. Dat kan net bij die geerkomsten zelfs. Daar zijn er wel sprekers. Maar daar is het te liet zwaar. Dus ze mij op een scherm mij ze die geerkomsten volgen. Ze staan er gewoon. Komen er hier heel tijd meer boeren bij. Het druppelt gestaag een beetje terug. En ze rekken het hier in Hitsum op de plaats onder Frensje terwijl al wat drokker. Pieterke van Gosliga, daar werken ze op een melkveebedrijf in Skettens. Wat zie je hem nou correct dwaan daar in jou en waarom wil je hem nou protesteren? Nou, wij hebben met alle boerensteinen hebben al genoeg gedaan. De oude jaren, onjild en stikstof. En nu komt het wetenschap doorheen om 15% doorheen te gooien en dat is eigenlijk te volle. We hebben genoeg gedaan, het wetenschap moet eerst zelf maar eens even goed zien wat ze inhouden kunnen op een regelgeving van ons en wat ze zelf al besparen kunnen. Ja, maar je wil toch ook gewoon graag droege voeten houden in de toekomst. Ik bedoel, er moet geïnvesteerd worden in dieken. Friesland moet wel droog blijven. Ja, nou dat klopt, dat is ook zo. Alleen wij vinden als boer zijn dat wij daar net alleen nog om hoeven te doen. En 15% is echt te volle. En wij gaan eerst niet net omheen voordat er iets oors geregeld is. Want wij gaan dat net als boer zijn alleen nog doen. Is het deze maatregel die Jim nou nemen wel passend? Ik bedoel, is het logisch om voor alle wisselwasjes en voor alle conflicten de trekker dan maar te broeken? Ja, ik vind van wel. Ik denk dat er meer met mij eens zijn om dat wel te doen. Dan laten we wel zien dat we maar snel erachter staan. We kunnen als boer zijn al in auto's komen, maar ja, wij zijn boeren en boeren hebben trekkers, dus dan moeten we ook wat zien laten. Ik zei dat de direct trekkers een dwangmiddel worden. Nee, denk ik net. Oké. Het zal al heel veilig aan? Het is absoluut veilig. We zullen net de grens doorschrijven, helemaal niks. Goeie reis naar Ljouwert, Azen. En dan zullen de trekkers hier dus vanuit Hitsum, Sami vertelt, richting de A31, maar in elk geval richting Ljouwert gaan.